Nissan valt een wereldpremière van formaat te rapen. De Qashqai van de tweede generatie. Maar gaat hij het even goed doen als de eerste generatie, Geert? Zeer zeker, Inge. We hebben hier inderdaad in Paleis 6 de wereldpremière van de nieuwe Qashqai. Een wagen die een nieuwe dynamiek stelt in design, in rijgedrag, in interieurkwaliteit, maar vooral in CO2. Zijn nieuwe motoren stoten amper 99 gram CO2 uit. En dat is heel interessant voor de fleetklant, ook voor de user-chooser. Want voor zijn maandelijks budget gaat hij met een mooie SUV rijden, daar waar hij misschien het budget heeft van een middenklassewagen. En dan natuurlijk ook nog een woordje over dit leuk ding. En dan heb ik het natuurlijk over de Note. Inderdaad, Inge, u bevindt zich aan het stuur van de nieuwe Nissan Note. Een compacte stadswagen die een ruim interieur weet te combineren met heel CO2-vriendelijke motoren. Namelijk, hij stoot 92 gram uit. Een heerlijk gepimpt wagentje. Het is genoteerd. Geert Hendrik zei het daar net al, de Qashqai is een van de blikvangers hier op het autosalon. Ik had de eer en het genoegen om dit beestje al eens te testen op Spaanse wegen in de buurt van Madrid. En u mag meerijden in de volgende reportage.